Klasjeneren, een goed gesprek met Limburgse dialectartiesten. Vandaag de Toddezek uit Grubbevors. De breurs René en Geert Verschuren en Twan Rello wonnen 3 keer het LVK en hebben zich door mij onsterfelijk gemak in eigen dorp. De zanggroep wordt geboren wie de middelste van de 3, René Verschuren, in het jaar 2000 prins was van de Plaggenhouders. Twan was een adjudant voor mij en Lucien was een adjudant, alleen Lucien, die kon niet zo heel goed zingen, zeg maar. Blokfluit wel, maar zingen, dat gaat niet. En toen hebben we Geert erbij gevraagd. Dat is eigenlijk het begin van de Toddezak, denk ik. Ja, dat jaar erop hebben we de Toddezak geschreven. De Toddezak. Ja. Toen moesten we een artiestennaam hebben. En toen, het nummer het de Toddezak. Ja, laten we eens maar de Toddezak dan nemen. En zo is de Toddezak ontstaan. Ik stond langs op het LVK. Wanneer was dit toch voor het eerst? 1996 met Luc van der Liefvoort. Ja, wie zijn dan Geert Verschuren en Luc van der Liefvoort. wie komen de Grubbevors en wie brengen het nummer? Alleen met dich. Alleen met dich. Ja. Misschien heb ik er nog wel eens beelden van gezien. Ja. Dat is het eerste LVK waar we opnames van gemaakt zien op televisie. Ja, dat was nog in geleden, was dat, ja. Alleen met wil ik de vaste ogen vieren. Een hiel met het gewogen, maar de bijna niet te volgen, dus ik ben op mijn mee. Die kunnen ons ook nog herinneren. Want we hebben op de avond hebben we opgetrooid in de Meertrik op een zittingsavond. Als komisch duo. Als komisch duo. Ik kan je niet voorstellen. En toen zaten we onderaan in de kleedkamer. En toen waren de eerste prijs bekend, of de uitslagen bekendmaking. En toen kregen ze transistorradio. Ja, zo'n transistorradio. Onder de bühne zo te we. En toen kregen jullie het maximale aantal punten van, volgens mij toen was er nog de jury Noord. We hadden toen van de eerste 2 juryrondes kregen we heel veel punten. Stonden volgens mij ook bovenaan. Maar daarna gingen we nog met de Noord-Zuid. En wie deed dat we naar onder gingen, wie deed dat we ook met de punten gingen. Maar gewoon een geweldige ervaring toen nog. En de onbetwiste winnaar van 2007, Grubbevors met Hier blieb ik plekken. Hier blieb ik plekken, ik kon niet stekken, ik blieb ik stoel. Hier blieb ik plekken, de beuk verzet. Als we winnen, dan wint ook Grubbevors. En ik denk dat een grotere stad dat een stuk moeilijker is. Bij ons als winnen hebben de mensen veel Grubbevors het gewonnen. En ik denk ook dat we er wel uitstralen dat we voor Grubbevors hebben gewonnen. We willen dat heel graag delen, toch? Ja, zeker. En de winnaar van het LVK 2009 is de groep de Toddezak uit Grubbevors met niet meer en niet minder. Maar ook niet minder. Als de loven kennis onder mij. Ik zeg tegen dit, ik ben door mee. Ja, ik spaar zeg maar leuke woord, kreten, uitdrukkingen. Op alles wat ik op dat moment... tegenwoordig is dat dan meestal de telefoonwoord dat we opnemen. Vroeger waren dat veeltjes, teuten, impacteuten. Maakt niks uit hoe ik op kan schrijven. Als ik het maar vast kan leggen, dan wordt het op vastgelegd. Het geniale zit hem in René zijn denkwerk, vind ik. Of het is geniaal als het geniaal moest noemen. Maar er ontstaat iets wat iedere keer weer heel logisch eruit ziet en heel logisch klinkt, maar zo goed in elkaar zit. Ook dit jaar hebben we weer rijmwoordjes. Dus ik denk van, hè? Je maakt ook altijd een verhoog. Er zat altijd in de kop en een staart aan. En het zijn niet gewoon loze kreten. Hij maakt wel een verhoog van dat ene woord. Waar een lieveling, die ziet zichzelf in een alleen leven zien schoon. Waar een kale kak, die dat mij meiden had, die werd niet eens wie mocht doen. Het kijken tussen de wedstrijd. En dat is een net voor lezers, maar dat zullen ze met beide kanten moeten kunnen gaan. Dus winnaar maar zien, is de rest dan een vlezer? Ik denk het niet. Als je door
in zoveel bekeken uitzendingen tijdens in de finale of in die voorrondes, wat natuurlijk ook alweer breed bekeken wordt. Ja, dat geeft gewoon iets van trots naar de artiest en naar het dorp en ook iets van exposure naar buiten toe. Dus ja. Nu hebben we een probleem, hè? We hebben een ex-equo bovenin. Dat betekent dat het stemmen van de hoofdjury dit keer de doorslag moeten geven. En de hoofdjury heeft aan Spik en Span 7 punten gegeven. En aan de Tonnenzek 13 punten. Dus de winnaar is de Tonnenzek. Hey, Oet Grubbegos. Het waren in eerste instantie niet dus bewust een keuze. Het waren gewoon hoe we de derde keer wonnen in Grubbevorst. Hebben wij zonder te overleggen, hebben we alle drie zoiets van, oké, dit is Rome. Goedenavond, beste kijkers. Welkom bij deze extra uitzending van SBS 6 Shownieuws. Er schijnt heidnieuws te zien in de provincie betreffende de Vastenavond trio. De Tonnenzek heeft een extra persconferentie ingelast. Het belangrijke nieuws is dat wij hebben ons liedje, net zoals andere jaren, ingestuurd voor de Limburgse wedstrijd, Limburgs Vastenavond liedjesconcours. En we hebben erop reactie gekregen in de vorm van dat het misschien beter was dat wij niet mee zullen doen met het LVK. 3 keer eerste, eindelijk tweede, eindelijk keer derde. Wat is er meer, wat is er groter, wat kan ze... Maar toen dachten we, oké, we blijven liedjes maken. En we gaan ons kijken of we wel mensen kunnen stimuleren of anderen kunnen aansporen om ook wel te schrijven of waar we kunnen helpen. Als mensen met al liedjes zitten, of ze kunnen mij mailen, kunnen mij bellen. Als ik geen tijd heb, dan zeg ik dat. En als ik wel tijd heb, ja, dan wil ik er met alle plezier naar kijken. En hoop ik dat ze er wat aan hebben, aan mijn opmerkingen of mijn tips. Ik ken nog wel mijn burger, maar dat doe ik niet. Ik ken nog wel mijn zomer, zonder verdriet. Nou, echt van dat simpele, van mijn linkerbeen en mijn rechterbeen, die lopen ook al jaren neveneen. Dat is ook weer zoiets waarvan ze zegt van, ja, hallo, dat kan ik ook verzinnen. Ja, maar schijnbaar dus niet. Schijnbaar zijn er zat mensen die dat dan niet kennen of hebben. Maar dat ik nou echt speciale liedjes heb van door... Ja, wat ik Grubbevorst, de Plaggenblues. Stond meester Schraal Willems stond door te swingen met het... Hè? We zingen de Plaggenblues, want we vullen ons zitoes. We zingen en we schreeuwen in ieder hoes. De Plaggenblues, wat, goed schoenen die wat.